Een hele goede morgen, goede middag, goede avond, goede nacht. Welkom bij de Vent. We hebben het vandaag over één van mijn favoriete soundtracks van anime. We gaan het hebben over Neon Genesis Evangelion. Ik probeer even de shine een beetje weg te halen. Kijk, ja, dat komt wel goed. Wat kan ik vertellen over Neon Genesis Evangelion? Als je de anime niet gezien hebt, schaam je. De Neon Genesis Evangelion is een van de belangrijkste stapels in anime. Het verhaal, de characters. Simpel gezegd, ik laat je nu even een trailer zien. Want als je die kent, je moet het even gezien hebben. Hier is hij. Zoals je al in de trailer hebt gezien, het gaat alle kanten op. Kort samengevat, het is heel veel religie in deze animatie vooral. En de sound die erin zit, ja, iedereen kent Cruel Tears. Hoe je het uitspreekt, maakt niet uit. Hier heb je in ieder geval een naam ervoor. Iedereen kent die. Fly Me to the Moon cover van Frank Sinatra zit erin. De muziek erin is zo legendarisch voor veel mensen dat het eigenlijk vrij simpel is om te zeggen, luister. Iedereen is ertoe geneigd om er te luisteren, iedereen is ertoe geneigd om mee te zingen. En vooral bij de intro-nummer, maar vooral de Fly Me to the Moon, de outro-nummer, het raakt op een of andere manier. Het is zeg maar echt een goede cover. Ik bedoel, het overheerst niet zijn origineel natuurlijk, maar het past zo goed erbij, bij de hele anime, zeg maar, die muziek, dat ik zeg van doen. Kijk, op deze LP heb je dus 4 LP's. Ik zal eens even voor de gein laten zien ook hoe die eruit ziet. Je lacht je eigen rot, want ze zijn namelijk prachtig roze. En natuurlijk staat Ray erop. Ik weet dat ik een LP niet zo mag aanraken. Ik weet het, sorry Bo, sorry. Maar ja, ik wil je heel graag wat nummers laten horen, maar dan zit ik met copyright claims. Dus ik zal zeggen, zoek het even op YouTube op of op Spotify en luister er even naar. Voor mij is het een van de mooiere soundtracks. De mooiste die komt nog, qua anime, die komt nog. Maar dat is voor de volgende keer. Want ik heb nog een paar die ik wil laten weten. Maar voor nu, luister deze CD, LP, wat je ook wil. Geniet van deze filmpje. Ik zie jullie de volgende keer. Laat weten wat je favoriete LP/soundtrack is in de comments. En dan kunnen we daar even een mooie discussie vervolgen. Later.